Goedenavond. Heeft u nog een tafel vrij? Ja, bij het raam is nog een plek voor 2 personen. Mag ik de kaart alstublieft zien? Natuurlijk, hier is onze menukaart. Heeft u vandaag een dagschotel? Ja, er is pasta met groenten en verse kruiden. Kunt u iets lichts aanraden? De gemengde salade met kip is erg populair. Zijn er ook vegetarische gerechten? Ja, verschillende, bijvoorbeeld de groentesoep en de quiche. Hoe is de soep vandaag? Die is vers gekookt en erg aromatisch. Heeft u plat water? Ja, we hebben kleine en grote flessen. Waar vind ik de toetjes op de kaart? Die staan op de laatste pagina helemaal onderaan. Is de chocoladetaart erg zoet? Hij is zoet, maar niet te zwaar. Kan ik mijn eten zonder ui bestellen? Ja, we kunnen dat in de keuken aanpassen. Hoe lang duurt de bereiding ongeveer? Ongeveer 15 minuten. Kan ik later nog iets bijbestellen? Natuurlijk, laat het gewoon weten. Waar kan ik betalen? Bij de kassa voorin of direct aan tafel. Accepteert u ook pinbetalingen? Ja, alle gangbare kaarten. Kunt u de rekening brengen? Ja, ik breng die meteen.